Het is zover. We gaan een huis bekijken. Ja, dit wordt het eerste huis die wij gaan bekijken tijdens onze zoektocht door Frankrijk heen met de camper om te gaan emigreren. Dit is Op pad met Dennis en Nancy. En zij emigreren naar Frankrijk. In deze serie nemen ze je mee op weg naar hun nieuwe leven. Met de camper, op zoek naar een plek in Frankrijk. Een huis met sheets en ruimte voor camperaars. Dit is hun avontuur. En jij beleeft het mee in deze serie. Ja, waarom hebben we gekozen voor dit huis? Er waren toch verschillende redenen. Ja. Eerste reden was best een mooie locatie. Op de foto's, ja. Ja. Tweede reden was genoeg sheets. Ja, er zitten 4 sheets bij die al helemaal ingericht zijn als het goed is. Ja. En de derde reden was dat je ook je eigen ding daar nog kan doen. Dus je kunt nog uitbreiden en alles. Ja, er zit een hoop grond bij en hij past binnen ons budget. Ja, dat is helemaal belangrijk. Heel belangrijk, hè? Hoe gaan wij nou te werk? Dat is natuurlijk heel vaak wat mensen vragen. Ja. Hoe doen wij dat? Hoe vind je zo'n huis? Ja, je kunt het op heel veel manieren doen. Hè? Je kunt naar een makelaar toe gaan. Wat wij doen, je ziet al, wij rijden met de camper rond door Frankrijk. En wij willen eerst even de regio's een beetje proeven. Ja. Maar wat ik vooraf gedaan heb, is op heel veel Facebookgroepen was daar huizen te koop in Frankrijk. Nou, wij willen Zuidwest Frankrijk, hè? Ja. Nou, daar ga je de groepen in van Zuidwest Frankrijk huizen kijken. En daar zie je best wel wat leuke dingetjes staan. En als er iets tussen zit wat van, denk, nou, dat zou iets kunnen zijn. Wat ik dan doe, ik probeer te achterhalen waar ze staan. Want het is via de mensen zelf. En jij pint ze dan vast op de kaart. En dan, dan heb je een mooi rondje. En zo is het. Ja, ik maak met Google My Maps gewoon een nieuwe kaart aan. En ik probeer dan die huizen erop te zetten. Met, wat is de vraagprijs, wat zijn de voorwaarden, de dingetjes die erop zitten. En aan de hand daarvan probeer ik dan te kijken van, nou, gaan we daar aan toe? Niet allemaal. Nee. Want we hebben er nou een stuk of 12 uitgekozen voor deze lange tour die we gaan doen. Ja. En die huizen die hebben ik een beetje op de kaart neergezet van, nou, het zijn allemaal verschillende regio's. Dus wat we gaan doen, we rijden eerst met de camper door de regio. En die moeten bevallen. Ja, klopt helemaal. En hoe hebben wij dit huis nou gevonden? Dat is wel eigenlijk heel makkelijk. Want wat er ook wel eens gebeurt is, op ons YouTube-kanaal, heel veel mensen kijken met ons mee en die zeggen, hey, is dat huis niet voor jullie? En volgens mij hebben wij dit huis zo naar voren gekomen. Ja, ik zag hem ook al langskomen en we kregen zoveel mensen die leven met ons mee en die zeggen, joh, dit is ga misschien daar niet eens voor kijken. Nou, en we hebben gekeken en gezocht. En we dachten, wij normaal zouden hebben gezegd, nee, doen we niet. We zeggen, weet je, we gaan gewoon eens kijken. Ja. Het is wel een beetje uit de regio waar wij normaal zouden zoeken. Maar nooit geschoten is altijd mis. Dus we geven gewoon een kans. We gaan gewoon kijken. Ja, wij gaan dus dit huis bezichtigen. En ik heb de mensen een mailtje gestuurd. Ja. Van joh, wij hebben interesse in jullie huis. Wij zijn lekker rond de toeren met de camper. En kom met jullie uit, hebben we binnenkort langskomen. Ja, mogen komen. En eigenlijk al snel kregen we een mailtje terug van ja zeker, jullie mogen zeker langskomen. Uiteraard hebben we wel nog gevraagd van let op, wij hebben natuurlijk wel de hond bij. Was geen probleem. Mag de camper kan die er staan? Ja, ook daar geen punt. ook eens. En we hebben gevraagd, we mogen video's, opnames maken. Want dat vind je wel belangrijk. Nou, dat mogen we niet. Nee. Ik begrijp het ook heel goed. Wat we dus gaan doen, wij gaan jullie wel het huis laten zien van buiten, de straat en dat soort dingetjes. Ja. Binnen natuurlijk niet, die beelden zijn van onszelf. En dan komen we zo meteen, als we daar zijn geweest, bij jullie terug met wat we nou van vonden. Dus, maar wij moeten nu gaan, want we hebben bijna een afspraak. En anders zijn we te laat en dat zou een beetje... dat zou lullig zijn. Ik wou het net zeggen eigenlijk. En dat zou lullig zijn, dus dat gaan we niet doen. Dus we gaan de camper pakken en we gaan rijden. Ja, gaan we doen. Nog van een paar minuutjes. Of 5 minuutjes dus. En dan zijn we er. Dan zijn we bij het huis. Ik ben heel nieuwsgierig. Jij ook, Dennis? De route naartoe stond nou nog goed, dus we gaan kijken. Ja, hè? Dat moeten we wel weten. Oei. We zijn er bijna hoor, echt. Het is nog maar 1 minuutje, zegt ze hier op onze... Nee, de tweede, links. 1 minuutje. We zijn er. Hier is het.
De bestemming ligt aan uw rechterkant. We zitten weer hier op de camperplek. Gisteren waren we wezen bekijken, het huis wezen bekijken, wezen bezichtigen. Het was warm. Het was heel warm. En we hebben echt gisteren heel erg over gehad over, ja, hoe is het bevallen? Wat vinden we van het huis? En Past het bij ons? past het bij ons? Ja. Kijk, we hebben een lijstje met criteria natuurlijk. Hè, van wat willen we nou op de plek? Wat willen we met het huis en in welke regio? Ja. Nou, we hebben eerst regio's gemaakt van op een kaart van nou ja, dit vinden we leuk en ik denk dat we hier wel gaan staan. Dus daarom zijn we ook aan het rijden in Frankrijk van welke regio's past bij ons. Deze huis stond niet op het lijstje. Nee, dit huis stond ook niet op ons in de regio waar wij eigenlijk zouden Nee. zoeken. Maar ja, het kwam op ons pad, dus ja. we Ja, dachten- heel veel volgers riepen van daar moet je gaan kijken. En toch was het een heel mooi huis. Ik vond het een heel mooi huis eigenlijk wel. Heel netjes. Dat vond ik ook. Nou, onze criteria waren eigenlijk heel vrij simpel. Nou ja, vrij simpel. Het is wel een waslijst geworden, maar die ga ik niet allemaal opnoemen hoor. Maar in ieder geval, er moeten wat 2 gietjes bij zitten, minimaal, om een beetje verhuurrendement eruit te halen. Ja. Wij moeten er zelf fijn kunnen wonen. Er moet een aardig stuk grond bij zitten om eventueel camperplaatsen te beginnen of een camping, mini-camping dan wel. En het moet een beetje up-to-date zijn, maar het moet niet een modern huis zijn. Nee, nou ja, goed. Het Maar wel up-to-date. was op de leest, ja. Dus ja, dat waren de criteria. En volgens het lijstje, dat huis had 4 gieters. Ja, 4 mooie zietjes. Echt, Groot ze huis. zijn eigenlijk allemaal... ik was heel even afgeleid van het vlinder. Ja. Het was prachtig. Maar er waren 4 zietjes waren er. De woning was ook heel groot Zo. eigenlijk. Dus het was er allemaal af. Natuurlijk af in de zin van... er moeten natuurlijk kleine dingetjes altijd aan gedaan worden. Ja. Maar leuk ook bedacht met al die verschillende soorten thema's die ze hadden bedacht Ja. in de zietjes. Iedere giet had een eigen thema. Wat ons opviel is, ja, het waren allemaal toch wel 2 persoons sheetjes. Ook al werd er geadverteerd met 4 persoons. Wij vonden het toch eigenlijk een 2 persoons. Het zijn slaapbanken. Ja. Dus ja, je kunt er met 4 slapen. Maar ja, dat moet je een beetje schipperen met dingetjes. Ja. Maar ja, dat kunnen we aanpassen. Ja, het is, ja, al, ja, Maar ja, de grond, het liep allemaal schuin. Dus wil je daar iets met campers of caravans doen, dan zul je dat toch moeten egaliseren, denk ik. Het was, op dit moment was het agrarische grond, dus vergunningen, ja, er wordt verteld, dat moet geen probleem zijn. misschien is dat ook wel niet zo. Maar ja, een huis kopen op de gok van een vergunning, dat is toch wel heel erg spannend. Dus dat Moeten we nog even navragen. even kijken hoe dat in elkaar zit. Ja, zeg al, de regio was niet ons ding. Wij reden weg daar. En toen viel ons op dat er meteen een best wel aardig grote weg in de buurt was. Ja. En ook een stad redelijk in de buurt. En dat bedoel ik echt op 4-5 minuten rijden. Ja, het was wel goed een voordeel Het hoor. was eigenlijk goed te doen met de fiets. En je kon gewoon, als je zegt van, god ja, zo dicht bij de snelweg, maar toch ook weer niet te dicht 10 bij de minuten snelweg. zoiets was het, Ja, ja. Ja, ik vond de uitstraling prachtig. Heel veel ruimte, helemaal onder kelder. Nou ja, die kelder is lekker koel natuurlijk. Die gieters hadden allemaal airco. Dat was allemaal fantastisch. Het huis zelf niet, maar muren van 1 meter bijna. Dus helemaal geen last van deze warmte. Vroeger wisten ze wel hoe ze om moeten gaan. Dus wat dat betreft denk je van, nou ja, het is wel iets. Maar ja, het is huis 1 op onze route. En er gaan er nog zeker een stuk of 11, 12 komen die ik heb afgepind op mijn lijstje. Ga ik er nog een keer in een andere video uitleggen hoe ik die huizen vind. Dus ja, ik kan nog geen oordeel geven. Jij wel? Ja, misschien kan ik wel al een beetje een orde geven. Kijk, ja, het is gewoon, de locatie is bij ons het allerbelangrijkste. De locatie was goed. Ja, en de grond vind ik ook En de belangrijk. grond is ook heel erg belangrijk. En het gevoel moet er ook zijn. Dat is het allerbelangrijkste. Dat is ook het belangrijkste. Willen wij daar 10 tot 15 jaar wonen? Want dat is wel wat wij hebben gezegd. Als we gaan, dan Lange gaan we termijn. wel voor lange termijn. Ja. Niet voor een paar jaar en dan weer terug. Of verhuizen. Nee, dat want is het niet. We willen gewoon je daar... kunt alles aanpassen gezellig- aan een huis, hè, behalve de plek. Ja, we willen daar gezellig wonen. Gezellig werken. Want dat is ook belangrijk. We gaan er wel werken, ja. En ja, gewoon ook integreren met de gemeenschap daar zo. Nou, ik denk wel dat dat allemaal kan. Er zijn heel veel mogelijkheden ook. Maar ik denk misschien dat het voor ons toch iets te veel is, denk ik. Het is groot, op dit hè? moment. 4 Ja. gietjes bijhouden en dan moeten... Kijk, het punt is, vind ik zelf,
het terrein omheen is geschikt voor alles, maar Ja. het is er nou allemaal nog niet. Nee. Dus dat is wel een serieuze investering. En dan kun je zeggen, ja, dat doe je 1 keer, dat klopt. Maar het moet wel allemaal tijdens de zietesuitbating, want dat Ja. moet natuurlijk door blijven gaan. Net wat ik zeg, het kan er allemaal. Dus de mogelijkheden zijn er genoeg. Er zijn echt heel veel opties. Je kunt uitbreiden wat je wil, ook met douches, Ja, zit er allemaal in. als je zegt, ik heb een receptieruimte nodig, is allemaal daar aanwezig. Tenminste, kun je allemaal Kan. realiseren. Maar ja, willen wij dat? Zoeken wij dat? Moeten wij dat doen? Dat is een beetje de vraag. Goeie vragen. Ja, Nou, ik denk zelfs dat op onze tocht die we hierna nog gaan doen, dat we... Ik heb een huis uitgekozen die dat waarschijnlijk allemaal hebben. ja. En ik vind het jammer dat we hier in dit huis niet alles mochten laten zien, of eigenlijk helemaal niks mochten laten zien. Wat ik volledig begrijp en respecteer. Dus Ik heb wel een paar kleine dingetjes laten zien. Ja. Die laten we daar hier ook nog ergens zien, hier in de video. goed. Maar Dus, ja, ik snap het heel goed. Privacyredenen en dus geen probleem. Maar bij de volgende huizen zullen we dat vast wel een keer mogen doen. En dan denk ik ook dat er voor hetzelfde budget, of zelfs misschien minder, in de goede regio huizen zijn die wel die faciliteiten ja, de hebben. goede reden in de regio waar we zoeken, zo moet ik het eigenlijk Ja, zeggen. Het zijn allemaal goede, want we zitten... Het is ook een prachtig. Ja, waar we nu staan, ik weet niet waar we staan nu, maar het is prachtig. Ik ben de naam alweer vergeten. Oh nee, wacht even. Het was Loulou. Loulou de Boubelu. Boubelu. Nou, nog een keer. Loulou de Boubelu. Ja. Volgens mij was het zo. Ja, dat geloof ik wel. Er is ook een station hier. Dat heet hetzelfde. Ja. En voor de rest is het hartstikke rustig tegen een bosrand aan. Dus wat dat betreft zitten we hier goed. En je hoort de merels hier zo op de achtergrond. En het is een dus, regio die we helemaal niet op de lijst hadden staan, maar het is prachtig. Ja. Dus wij staan wel open voor ook andere plekken en mogelijkheden. Wat is onze conclusie? Wat denk jij? Verder kijken. Ik denk ook verder kijken. Verder kijken. Ja, wij zijn wel van die mensen die niet twijfelen en ja, Ja, even twijfelen. we praten erover en daarna maken we ook gelijk een conclusie. Niet wachten, Ja. maar gelijk. Dus, Kijk, we moeten een huis kopen, dat hebben we in het begin al gezegd in heel deze serie. Wij gaan deze keer op het gevoel af. Wij zijn allebei ondernemers en wij kopen vaak dingetjes of doen dingen zakelijk gezien. Ja. Zakelijke mogelijkheden zijn er voldoende, maar deze keer willen we het op gevoel doen. Want wij willen hier ook het gevoel hebben dat wij niet alleen maar aan het werk zijn. Nee, Dus alles moet een beetje anders in elkaar passen. maar nogmaals, het huis was echt prachtig. Mensen die dit huis dadelijk gaan kopen, Poh, die lol op, die hoor. kunnen Mooi. lol op en die kunnen meteen ook geld verdienen met de sheets. Want de sheets, daar hoef je helemaal Ja, niks aan er te zat doen. goede omzetcijfer bij, moet ik Ja. zeggen. Dus dat Het huis was ook echt netjes. Het is had energieklasse B. En dat Ja. is voor een zo'n groot huis in Frankrijk, en zo'n oud huis, echt heel bijzonder hoor. ja, Alles ja. was vernieuwd. Dus zeker de moeite waard voor als mensen zeggen van, nou misschien heb ik wel interesse en het is nog te koop. Ga daar kijken, want het is echt Ja, we prachtig. mogen alleen niet zeggen waar het is, maar degene die komt er vast wel tegen, die Nee. denkt, hé, die herkent dat. Oh, Ja, goed. ja. En ja, dus we gaan gewoon verder op naar onze volgende bezichtiging. Wij gaan gewoon weer verder toeren door Frankrijk en terwijl we aan het rijden zijn, dan maken we weer verslagen van bezichtigingen. En her en der geven we wat hints en tips hoe wij de dingetjes doen. Er komen allemaal aparte video's van. Oh, en wil je weten op welke camperplekken wij staan? Wij doen op dit kanaal ook nog alle camperplekken verslaan. Ik ben nu even een beetje kruidverstuivingen doen. Dat kun je ook allemaal bekijken, dat komt wel goed. Ja. Dat is een goede denk ik. Ja, dat denk ik Dat is wel. een goede. Ja. Nou, ik hoop dat je het leuk vond. Geef ons dan een duimpje en abonneer je, dan mis je helemaal niks. Ja, zouden we ontzettend leuk vinden. En daar helpt ons kanaal natuurlijk ook weer om te groeien. Hè? Zeker weten. Dus ja, tot de volgende keer weer. Tot de volgende. Doei! Doeg!